De patiënten krijgen bij ons de medicatie van de verpleegkundigen als ze opgenomen zijn in het ziekenhuis. Dat doen wij door de patiënt eerst te vragen wie ze zijn aan de hand van naam en geboortedatum. En vervolgens gaan we aan de hand van de medicatielijst in het systeem alle medicatie langslopen die zij moeten krijgen. En vervolgens reiken wij ze uit aan de patiënt. Ja, wat we nu sinds april veranderd hebben is dat we gebruik aan het maken zijn van scanners om de medicatie te gaan toedienen. Hierbij scan je eerst de polsband van de patiënt, zodat je zeker weet dat je in het goede dossier aan het werk bent. En vervolgens kun je alle medicatie scannen, zodat je zeker weet dat je de goede middelen hebt en de goede dosering. We hebben nu een nieuw ziekenhuissysteem. Dat bood ons de mogelijkheid om medicatie te gaan scannen aan het bed. Daarmee kunnen we dus een bepaalde kwaliteitsmeting doorvoeren. Want we hebben gewoon heel veel verschillende geneesmiddelen. Ook die verpakkingen wisselen ook bij ons af en toe door levensproblemen. En met scan aan bed heb je dus altijd een check van het systeem of je wel het goede middel geeft. Stel dat je een verkeerd medicijn onder de scanner houdt of een verkeerde dosering, dan geeft het systeem een melding dat je de verkeerde tablet te pakken hebt. En je kunt dan vervolgens alsnog de goede tablet scannen. Wat wij ook zien is dat je als verpleegkundige wel zelf moet blijven nadenken of je de goede medicatie geeft. En dat je ook zorgt dat je kijkt naar de situatie van de patiënt en of deze medicatie nog passend is. Het systeem ondersteunt je in je werkproces. Maar je moet wel als verpleegkundige zelf nog blijven nadenken. En wat normaal gesproken bij risicovolle middelen heb je een dubbelcheck van een collega. Die checkt ook nog een keer of het goede middel is en een goede patiënt. Maar door te gebruik maken van die barcode scanning heb je dus al een check van het systeem. En daardoor kun je gewoon zelf verder werken. Heb je dus meer zelfstandigheid als verpleegkundige. En hoef je ook niet je collega uit haar proces te halen, want die is natuurlijk ook aan het werk. Niet alle medicatie is barcodeerd. Dus we kunnen nog voor de helft barcodeerd inkopen. En de andere helft van de medicamenten die moeten of zelf voorzien van een barcode label. Of kunnen we opnieuw verpakken dat ze per stuk uitgeleverd worden met een netjes etiket en een barcode.